Bereid je samen met Stefanie en Colruyt voor op de feestdagen. En laat je inspireren met makkelijke, lekkere en haalbare recepten. Daar word ik echt gelukkig van. Van comfortfood tot echte klassiekers. Het ruikt al fantastisch. Zo heb je alle ingrediënten in huis. En weinig stress. Voor heerlijke feesten. Een varkensaasje is echt een van de populairste stukjes vlees in ons land. Het is echt ideaal om een doordeweeks gerechtje mee te maken, maar het past zeker ook op een feestmenu. Ik ga vandaag een feestelijk varkensaasje klaarmaken met een krokant korstje bovenop en daarbij komt ook nog een lekkere knolselderpuree. Het is met de puree dat ik ga beginnen. Ik heb hier wat aardappeltjes, die ga ik schillen en in blokjes doen. Zo, die mogen al in de pot. En zo wat extra groentjes in de puree, dat vind ik altijd tof. Dus ik ga er ook een beetje knolselder bij doen. Ik ga niet alles gebruiken, dat zou een beetje te veel zijn. Maar de rest, daar maak ik nog een lekker soepje van. Die ga ik schillen. En ook deze mag in blokjes. Zo, dat ga ik onderzetten met water. Beetje zout erbij. En dan mogen die garen. Ik ga al een pan opzetten. Er een beetje boter in doen. De bedoeling is dat het vlees gewoon mooi wordt aangeschroeid in de pan. Want ik ga het zelfs nog verder laten garen in de oven. Ik ga ondertussen mijn ovenschotel er al bij nemen. En die ga ik invrijven met een dun laagje boter. En hier ga ik dan zelfs het varkensaasje verder in laten bakken. Dat heeft al een mooi bruin korstje, hè? Zo, het vlees is goed. Dat is mooi aangekorst. Ik ga dat al even in de ovenschaal leggen. En dit ga ik nu gewoon even opzij zetten, want ik ga eerst de kruidenkorst nog maken voor op het vlees. Die ga ik in de chopper maken. Mocht je dat nu niet hebben, kun je dat gewoon met de hand doen. Ik ga er eerst een beetje peterselie bij doen. Dat mag goed wat zijn, hè. Zo. Ik heb hier ook nog wat tijm. Zo. Ik ga de blaadjes er zo wat afritsen. Die houterige steeltjes die gaan we niet mee mixen. Dat is een beetje taai. Voilà, alles is erbij. Maar we zijn er nog niet. Ik heb ook nog rozemarijn. Rozemarijn vind ik ook echt een heel lekker kruid. Daar mag ook genoeg van bij. Wat ga ik er nog bij doen? Wat pistachenootjes. Panko. Panko is eigenlijk Japans broodkruim. Dat is een beetje groffer qua structuur dan paneermeel. Maar dat zouden we ook kunnen gebruiken. En ik heb ook nog mosterd. Het varkenshaasje en mosterd, dat is een goede combo. En als laatste nog wat olijfolie. Klein scheutje. Zo. En dit ga ik nu even mixen. Ziet er al goed uit. Maar dat gaat echt een smaakbommetje zijn. Voordat ik verder ga, ga ik eerst mijn oven opzetten, want die mag al voorverwarmen op 180 graden. Voilà, tijd om het vlees af te maken. Ik ga dat dus een mooi korstje geven. Dat mag er goed dik bovenop liggen. Oké, dit mag nu 20 minuten in de oven en ondertussen heb ik tijd om mijn puree al af te maken. Mijn puree die heeft 20 minuten opgestaan. Ik ga al eens prikken en het is allemaal gaar. Dit ga ik al eens fijn stampen. Om de puree op smaak te brengen, ga ik er nog een beetje boter bij doen. Een klein klontje. En ook een eitje.
en een beetje melk. En nog wat afkruiden met peper en zout. En een beetje nootmuskaat. Zo, dat is klaar. Dat mag even aan de kant. En ondertussen ga ik nog een heel gemakkelijk sausje, een soort van jus maken voor bij het varkenshuisje. En daarvoor ga ik de pan van het vlees terug opzetten en die gewoon blussen met een beetje water. Zo, dat mag nu even inkoken. Dat is al goed aan het inkoken. Ik ga er nog een beetje peper en zout in doen. Ik heb hier nog wat extra groentjes om onder de puree te doen. Ik ga rucola gebruiken. Nu, dat is eigenlijk het lekkerst als je dat net voor het serveren er nog onder roert. Want dan wordt dat niet te plat en dan heb je nog zo'n beetje de bite van de rucola in je puree. Dat vind ik wel heel lekker. Amai, kijk eens hoe mooi. Ik ga mijn bordje erbij pakken. Ik ga beginnen met een beetje puree. En omdat er toch nog een extra portie groente bij mag, ook nog een beetje rucola. Dan ons vlees. Mooi, mooi, mooi. Nog wat extra crumble. En aan afwerken ga ik nog een beetje doen met de jus. Zo is het helemaal goed voor mij. Varkenshaasje met een kruidenkorstje en knolselderpuree. Het is iets anders dan met gratij en boontjes. Het recept hiervan kunnen jullie nalezen op koolruit.be/nyam. En voor de rest, smakelijk!